ken ons nou hoe gaan het, né? Ja. Kijk, as neutral. Ja. Ja, Hij is is dan nou een neutral. neutral. Hij is een neutral. Nou is Oh, nou zie je neutral, ja. Ah, wee. Zien je? Die ken ons waar ze die clutch, Ja. waar ze die petrol en waar Ja. ze die briek. Die petrol is mos in die middel, né? Nee. Hij is aan die rechterkant. Wow. Away, die clutch is aan die linkerkant. En Die middel? briek is in die middel. Oh, ja. Ja, dat is. Saak je aan, briek! Dat is, kom eens gaan. Moeilijk zo maken, man. Kan je niet rijden? Nee, pa. Dat is mijn eerste. Ik zei dan, sta daar, Robby Peter. Hey, hoe kom je zo zo? Malon. Dat is mijn Is die eerste mal? keer wat ik rijd, toch? Clutch diep in. Moet je die clutch op vannacht? Los die verdomde dang. Waar gaan we nou zo? Ik ken niet. Zien die, nee? Alright. Sorry, ik ga niet weer zo screen. Sta, los die clutch daar. Ah, daar is. Trap die petrol een beetje. Trap hem. Ja, hoe kom je die dang zo vannacht, man? Wil je eerst moet fuck? Ik ga niet goed gaan. Nee, man. Hoe kom je lekker in die poppiekjes? Want ga doodgaan. Als je weer die movies die... Ja, maar ik kan niet via niet. Ik kan niet via niet. Jij! Ik ga maken dan. Ja, gaan.